Coulissen. Middenmank uws landschap verjist de voeten. Als vanzelfs komen de wortels. Op een nijbeen zwalkjend troch het woord. Holle barstend van onontastbare tenzen. Langjend naar die favoriete plak. Dobberjende zwannen. Eeuwig vereerlen. Jelle mannen van Bremen. De koor uit in Dreemen. Als coulissen die het haar speciaal verdij. Iepen je, fluister je. Klim erop, do schreeuwst in eigen verhaal. Joet is de Bjemme-familie wie het waardig. Stammen dieper barsten. Bijen draaien vanuit veld, werd de hortensia's woltieren. Jongen hoopvol. De tiert verrooit mij. Lid u's ten goede verrooien. Stuur het juiste waai en deal. Die loft vol klaverkes.